Wat is er aan de hand? Er is vanmorgen bij binnenkomst geconstateerd dat de min 1, waar we op dit moment zijn op de Leeuwburg, dat de gangen stonden helemaal vol met water en verschillende lokalen. Het lijkt erop dat de schade meevalt. Het water heeft net de randen allemaal niet bereikt en daar staat de meest kwetsbare apparatuur zoals het er nu naar uitziet. Maar ze zijn druk bezig, zoals je achter ons ziet, met het opruimen van het water en daarna gaan we rustig de balans opmaken. Het meeste zorgen is, we hebben hier een dure elektronenmicroscoop staan en daar heb ik net een beetje gekeken en daar ligt wel wat water onder. Dus het is een beetje de vraag, heeft dat water iets aangericht en zo ja, wat? Wat we hebben kunnen constateren is dat er een slang is afgesprongen van de kraan. Op dit moment zijn ze met man en macht bezig om alle lokalen weer vrij te maken. En wat ik net heb kunnen constateren is volgens mij alleen het forensisch laboratorium. Daar is nog een stukje water.